leuke elementen in onze woonkamer, maar hij is ook weer helemaal functioneel. Dat die niet van jou moet zijn. Jullie hebben er hiervoor gekozen om die slaapkamer echt als een soort doos in de ruimte te zetten. Heb u nou nooit eens gedacht van nou, het was misschien nog wel leuker geweest om dat niet te doen? Helemaal open te houden? Daar hebben we al meerdere malen over gedacht, ja. En dat was best een harde beslissing die een keer genomen moest worden. Uiteindelijk vinden we het een heel leuk blokje. Je definieert hierdoor juist verschillende plekken. En anders kom je binnen en denk je, wow, de woonkamer. Nou, dan is het grapje eraf. Ja, inderdaad. Maar we hebben hem wel zo gebouwd dat hij nergens de vloer beschadigd heeft. Ja. En dat hij helemaal af te breken is. En dat je dan gewoon je ruimte nog helemaal heel hebt.